Het is stil in de boon, maar niet is wat het lieket, want het is de dag naai. De dag naai het Olympisch goud van haar dorpsgenoot Jorrit Bergsma. Ze binnen grutsk en gunnen het hem sa. Hartstikke grutsk. Super. Ja, geweldig. Kiepenvel, Ja. overal. Waar, nowhere. Ik vind het zo mooi voor die jongen, want hij is altijd zo gewoon, zo rustig, verneemt hem net. Nee. Maar ondertussen. We staan hier al je van de raam te doen in Justermedie. Ja, en dan het hele verhaal toe Sven. Ja, daar werden wij ook wel een beetje ziek van, als we eerlijk ben. Ze moeten er gewoon mee ophouden, die jongen die had won. Klaar. De huid de mem van Jorrit ben in Sochi, maar de vlaggen hingen het uit en bij Paaltje had de wacht in de boon. Ik ben een grutskop, ja? Ik heb zelf nooit, ik ben hier voor de koek en sopie. Het was wel spannend, hè? Oh, ja, want ja, die Sven is ik net mee, hè? Het jouwt niks, dat is ik een goeie niet. Maar ja, je ging van Jorrit, nou. Nou, en dan heb die stoel hier, hè? Ja, ik moet niks missen, ja? En dat zet ik zo. 4 kilometer verderop wen het Paken Aten. Die rint ik oer van grutskens verzels. Dat best koud. Ja, hoi, daar is het even feliciteren, hè? Ja, je denkt wel. Hoi, dat is mooi, hè? Mooi hè? Wat hè? Ik razen, jongen. Ze komen daar net boet maar jaren nu. Ik zit hier maar. Oh, Je bent alleenig. ja, ik ben altijd. Ja, vind ik mooi. Maar dan kun je Blietskip net kwijt. Jawel. Ja? Ik vind niet televisie nu. Dan praat ik jaren. Alles wat boon is, trielt gelok uit. En dat wordt viert met gebak. Speciale gebak met de holle van Jorrit en de Frieske vlaggen. En op Squalle is het vanzelfs feest. De band had een heleboel versierd. En witte één ding echt zeker. Jorrit is de beste! Jorrit is de beste! En zo verlitten we het dorp dat het wetter van de boon in klatergoud verloren is.